Ja, en alles wat zie je aan keramiek en beelden en schilderijen, dus, dat wordt door mijn vrouw gemaakt, door Nicole. Echt waar? Verkopen decoratief natuurlijk ook het spullen bij, want ik zorg dan even dat de winkel schoon geworden is. Maak nog helemaal zelf limoncello. Al onze biologische producten uit het restaurant hebben we ook in de winkel gezet, zoals onze wijnen, de koffie, de thee, de chocolade, alles wat verkoopbaar is, heb ik ook gehad. En de limoncello maken, hoe doe je dat? Ja, laat ik zo zien. Staat achter op de alcohol. Ja. Ik heb toevallig vanmorgen het suikerschreupje van ongeraffineerde rietsuiker gemaakt om weer nieuwe te maken. Ja. Dat moet je even, want dat is een heel interessant procedé, is dat? Ja, we hebben inderdaad een limoncello met een verhaal, vertel ik zo. Ja. Let's go! Ja, dat vinden we wel leuk. Ja. We zien wel van de verhalen. Ja. Hey, maar dit verwacht ze dus nooit, nee? Nee, dat is aan de voorkant niet, hè. Maar was dit ook... Dat is het wow-effect. Ja. Maar dit huurde toch niet bij het huiskamer? Echt waar? Hier tegen voor feesten en partijen. Je hebt voor 17 jaar lang bruiloftpartijen gedaan, grote diners. Achter dat is een neuke tuindeur en dan een overdekte tuin. Die kostte 220 man vertoeven. Ja. Wow. En die hebben we ook nog in het restaurant veel themaavonden gedaan. Oostenrijks, Italiaanse avond. Kerstmis was gans gedekt. Kostte 120 man zitten. Ja. Voor en achter. Ja, en het over is het oorspronkelijke plafonds? Ja. En voor 10 jaar. Ja, dit stuk is niet zo oud. Dit is bijgebouwd in 93, denk ik. Lucky. Dat is een leuke. Hey, en je zit ook maar muzikaal? Ja, ik speel een beetje gitaar. En, een beetje? Ik heb 8 jaar in een band gespeeld, vroeger. Dus eigenlijk slagwerker, maar ja, dan leert ze alles in een band. Op piano en gitaar spelen dus. En dit heb ik nog erin vergoten. Ja. Voor het rustige moment. Ja. Ja, maar dit ooit een sfeer van jaren 40, 50? Ja, zo wordt het ook bedoeld. En zo hebben we het ook weer voor wie een hele goede schilder in het dorp zetten. Dat heeft zich hier goed aan gegeven. Dat plafondgans met een speciale techniek behandeld. Die kunst is dat ook van Nicole? Nee? Wel wat ze aan acryl allemaal zus. Acrylschilderwerk is allemaal van Nicole. En de rest is van anderen. Ja. Het is toch wel een van de meest mediagenieke hundjes die we tot nu toe zien tegengekomen. Kijk nou toch. En Loekie in het bijzonder. En Loekie, zit zich gewoon op een bankje om door een ringsje te halen. Lekker. Je redt ook volgens mij precies voor je gaat zitten. Lekker zin in een tasje koffie. Oh, ik dacht dat ik goed zeggen, ja? Je in een limoncello. Nee, dat zou ik sowieso erbij. Dat wil ik voor te proeven. Maar ik ben vooral beneden door de plek waar de limoncello gemaakt wordt. Ja, zie. Oh, wacht. Hey. Kijk. Pure alcohol, hè? Ja. 96%, voorzichtig. Deze gaat komen in de vredigheid op de... Ruik een heel klein beetje door de oude klonje van mijn oma. Oh, dat vind ik geen compliment trouwens. Verdoen het met Amalfi citroenen. Die hebben heel veel specifieke verfijnde etherische olie ten opzichte van een gemiddelde limoncello citroen. Sorrento bijvoorbeeld. Amalfi Kus lijkt ook Neve Sorrento op de vreef van de Voort. Ja. Van Italië. Is toch ook een toeristisch pareltje, hè? Is erg toeristisch, maar ook een pareltje. Maar wat toch erg belangrijk is, dat is in de pesticiden echt strikt verboden. Dan wordt in het tractor in beslag genomen als ze dat. Nou, dat wil ik dus net vragen, want omdat je ook zei van wie strikproducten vroeger met koken, biologisch koken, vooral, dan wilt je natuurlijk geen vieze citroen in limoncello hebben. Maar die verfijnde etherische olie, die overleven alleen maar mensen 3 dingen daarbij hanteren. En dat is een heel laag suikerpercentage. Dus ik doe in tegenstelling tot 15 tot 20% traditioneel witte suiker, doe ik 7% ongeraffineerde rietsuiker. Ik houd het alcoholpercentage heel laag, maar op 24%. Dus de smaak is al sowieso niet killing. Ja? Want in de keel heb ze heel dik dat scherpe en dat sterke van de suiker. Ja. En dat is er nu niet. Onze gasten nemen de nummer gevaarlijk lekker. Ja.
En niet te koud. Dus niet in de diepvries, maar gewoon in de keuling. En het glasje in de diepvries. Dan is er lekker koud. Want koud heeft ook smaakpapillen verdoven. En dan proeft ze dat ook weer niet. Dus dat is gewoon een factor die nodig is om dit ook tot grote uiting te laten komen. Nou ja, en als je hem dan hebt geproefd. En meestal zeg ik tegen de lui, wacht dan nou 10 minuten. En probeer ik dan te realiseren wat ze nou proeft. En dan heb ze de mond nog helemaal vol met mooie citroensmaak. En dat zijn die verfijnde etherische olie wat hierin zit. Ja. Die wat ze in een ander citroen niet kunt vangen. Ja, en dan hanteer ik dan even nog een gouden regel van onze overbuurman, Pieter Pelser van Aldeborg. Ja. Daar zit immer van, wie zet er dat met schnaps? Suiker, alcohol en vruchten bijeen kan iedereen. Maar de vrucht in alcohol vangen is een vak apart. Ja. Dat vind ik ook wel een hele schone. Ja. Goh, en die etiketjes, zien dat die mannen die het zijn de kistjes citroen eigenlijk. En die labels die liggen over die kistjes her. Nou, die gebruik ik in dit geval om aan te geven wat ver gebruiken. Ja, hoe creatief kan ze zien? Het zijn die citroenen. Ja. Ja, maar het ooiemt ook gewoon allemaal de passie voor eerlijke producten en voor lekker eten en drinken. Ja, en daarom hebben we ook alleen maar biologische wijn. Ja. Ja. Koffie ook. Maar heb ik het nou goed begrepen? Je ziet toch, ziet je nog steeds Art Café? Of ziet je eigenlijk puur... We hebben niet voor niks de naam een beetje gezogen, ook Art Café. Daar zit alles in verborgen. Want in die coronaperiode waren het wel onze voormalige restaurantgasten die toch komen voor dat flesje wijn of dat flesje limoncello. Of ik hou een soepje of een sausje in de keukens of diepvries voor ze staan. Of zei van, we zijn al lang niet meer geweest, we missen de smaakjes. En hou ik een liter dressing gemaakt voor toes in de ijskast. Dus er wordt nog altijd wel een glaasje gedronken? En zo hebben we ook eens contact met onze oude gasten gehouden. Die ons nu heel fijn gegund. Toch een kilootje koffie komen halen of een flesje wijn. Of gechoond voor een verjaardag. En dat hebben we nu allemaal. Dus, ja. Dus we hebben het niet gans met het badwater weggegooid. Heel goed, heel goed. Ja. Is er dat is een alternatieve? Een alternatief, ja. Zet Nicole, ik zeg, dat teken ik een paar snoren op. Zet Nicole, dan maak ik toch een paar bloemen op. Ja. Ja, leuk toch? Goh, wat een plek. Ja. En wat heb je door nog allemaal huisjes staan? Ja, we hebben veel thema's. We zijn erg veelzijdig op keramiekgebied. Dat hebben ze veel al gezien, met schalen en bloemen en kippen en weet ik wat. Hier staan bollen en fruit. En daar staan huisjes in alle maten en vogelhuisjes, wat jullie op bestelling kunnen laten maken met de naam erop. Nou ja, nogmaals, heel veelzijdig. En heb je dan bijvoorbeeld of maakt Nicole dat allemaal? Dit maakt Nicole allemaal. Ja. Ja. En ik heb dus winkel, ik zorg dat de winkel aan boord is en koop toch leuke dingen bij die in dit geval ook in dat thema passen. Ja. Dus die kabouterhuisjes door die tiny houses, ja. Leuk. Ja. Goh. Ja. De bekkersdochter. De bekkersdochter. En die had maar een ander thema, ze een moodworkers. Dan heb ik dat helemaal. Kijk hier, bijvoorbeeld, maak het een leuk beeld en dan denk ik, zet hem toch een leuke bril op. Of hier in Sjaal, monnikenwerk, hè, 300 bloempjes met 6 handelingen en die zijn één voor één erop geplakt. En dan een handgemaakte glazuur, alsof het opgegraven is. Ja, dat soort dingen. Die moet dan toch wel engelengeduld hebben, of niet? Ja, het zo. Oh, en hier zit ze te werken? Ja. En hier zitten ook de workshoppers. Daar in het rijk tussen de stukken staan die onze cursisten maken. En de meesten hebben hier een rettenkaart. Die komen gewoon om de 14 dagen terug, want die vinden het gezellig. En dan kunnen ze gewoon komen wanneer ze willen. Bestaat dat echt, een rettenkaart? Voor workshops? Ja, kijk, in de workshop is normaal gesproken 2 dagdelen. Je kunt het even klein maken, dan druggenveren, dan verbakken het biscuit. Dan komen ze terug om te glazuren in de bak voor daar, dan halen ze het op. Maar dan zitten ze te werken en zeggen ze, god, is die zo leuk en gezellig, ik wil dikker komen. Dan zeg ik, nou, dan pak ik een rettenkaart. Dan komen ze 5 of 10 keer, exclusief materiaal. Want dan kan ze ook zelf bepalen wat ze maakt, wie groot of klein dat het is. En dan betaalt ze gewoon wat ze gemaakt heeft. En dan is geregeld lekker even de kobbel leeg maken. Ja. Met raku-techniek, Bijvoorbeeld. Ja, want dat is de oven door, of niet? Dat zijn de 2 traditionele ovens. Moeten doen voor raku-stoken. Ook petfire, dus in de loog, in de wei, zeg maar. Ja.
Ja. Ja. Ja. Ik heb altijd, hè, want 40 jaar horeca, dan heb je altijd heel hard gewerkt. Ja. Maar je hebt ook wel, denk ik wel een heel fijn leven gehad. Ja. Altijd met mensen omgaan. Ja, en het heeft ook te maken, het concept wat verhouden, dat is ook een heel bewuste keuze. En daar zit ook voor onszelf, voor de ondernemer, meer genieten in. Ja. Het is niet alleen maar meters maken. Ja. En dat heb ik ook proberen door te geven aan collega-ondernemers via een stichting, Gasvrij Heuveland. Die heb ik zelf opgericht ooit. En dan heb ik 240 aangesloten leden in een 4 à 5 keer per jaar bijeenkomst. 120 man op een middag, zo, op leuke locaties. Proberen te vertellen van jongens, het bestaat niet alleen moet werken. Ja. We moeten ook het behouden dadelijk. Ja. En beleving, en over verzorging, en over beloning, en Dus opleidingen. laat andere mensen genieten, maar vergeet jezelf niet. En vergeet geen goede keuzes te maken, want anders dan is het een sterfhuisconstructie. Ja. Juist. Ja. Verzorg zichzelf ook. Maar daarom maak je ook zo'n tevreden indruk. Ja, we zijn heel erg tevreden. Ja. Ja. Want dan hebben ze allemaal zelf de keus. Hè. Ja. Ja. Happiness kan ze zelf voor een Huland Nee, gaan. niet gaans, maar. Nee. Nou ja, dan moet ik ook zeggen dat voor de locatie natuurlijk ook wel met hebben. Ja, dit is echt een enorm vervelende locatie is dit. Het is een paradijs, ja. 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 Zeker als de zon schijnt. Ja. Heerlijk. Ja. Ja, een genot om hier te zien. Ja. En dat was waarschijnlijk niet gebeurd als geen niet met Loekie boete op het stipkaart Ja, gezet. leuk toch? Dankjewel. Niks zo schoon als op bins en toevallig, hè.